Dit verhaal gaat over dure zeiljachten, witwassen, belastingontduiking, internationale drugssmokkel en tientallen gedupeerde Nederlandse zeilers. Het heeft alles te maken met het beleid van het ministerie voor Infrastructuur en Waterstaat. Dat zet de deur wagenwijd open voor de georganiseerde misdaad. En Canarias y en Algeciras, la agencia tributaria y la policía han descargado 35 toneladas de hachís. Se trata de la mayor operación contra el narcotráfico por vía marítima de esta droga en la historia de España. We hebben het hier over de georganiseerde misdaad. Ja, dat is verschrikkelijk. Die gebruikt uw certificaten. Nou ja, Onze klanten, dat zijn mensen met een zeilbootje, geen criminele organisaties. De overheid heeft niet gewaarschuwd. En dat is het probleem. Als je geen boot hebt, is de kans groot dat dit je niks zegt. Maar achter dit watersportdocument, uitgegeven door het ministerie voor Infrastructuur en Waterstaat, gaat een wereld schuil die je er niet achter zou vermoeden. Ik had hier in ieder geval nooit van gehoord. Dat veranderde toen ik op een ochtend bij een teststraat aan het filmen was in Weesp. Het was slecht weer, ik stond met een huisarts te praten en ik mopperde op het weer, maar hij op zijn vakantie die niet doorging. Hij zou gaan zeilen in Italië. Tja, corona hè, zei ik. Maar, zei hij, dat is niet het probleem. Het schip waarmee ik zou gaan zeilen, dat ligt aan de ketting. Want de papieren van die boot zijn niet in orde. En het is niet de enige, er liggen meer Nederlanders vast in Italië. Nederlandse zeilers vast in Italië, aan de ketting, daar moet een verhaal in zitten, dacht ik. Samen met collega Luc Mulder dook ik erin en niet veel later reisden we af naar Italië. Peter Fransen uit Enkhuizen heeft een jaar lang zijn zeiltocht over de Middellandse Zee minutieus voorbereid. En hij heeft alles op orde. Tenminste, dat denkt hij. Want zijn droomvakantie wordt de grond ingeboord als op volle zee een Italiaans patrouilleschip opdoemt en langs zij komt. Ze wilden de papieren checken. Vaarbewijs, marifoonbewijs, maar ook de registratie van de boot. Ja, de registratie die wij hadden is een ICP-registratie. Dat hebben ze gezien, maar zeggen ze ook, dat is niet geldig. Dat wisten ze al. Dat hebben ze tegen mij gezegd. Ja. Ja. Het document waardoor Fransen in de problemen komt is het ICP, het Internationaal Certificaat Pleziervaartuigen. Het wordt uitgegeven in opdracht van het Nederlandse ministerie van Infrastructuur en Waterstaat en is bedoeld om plezierjachten toegang te bieden tot Europese wateren en havens. Het is ongeveer te vergelijken met een kentekenbewijs van een auto. Het Watersportverbond in Utrecht verstrekt de meeste ICP's, ongeveer 6000 per jaar. voor ons is de belangrijkste reden is echt die intrinsieke functie van het ICP. Dat onze achterban, mensen die in Nederland graag recreëren en sporten op het water, dat ook onbezorgd in het buitenland kunnen doen als zij niet een veel... Je kunt ook je boot op een andere manier registreren, maar daar zijn andere kosten aan verbonden. En dit is een product en een prijs die het inderdaad aantrekkelijk maakt om ook met je boot in het buitenland te varen. Peter Fransen wist inmiddels dat ook andere zeilers in de problemen zaten. Een paar lagen direct bij hem in de buurt in de haven. Totaalcijfers ontbreken, maar Nieuwsuur ontvangt ook berichten over gedupeerde zeilers die aan de ketting liggen in havens van Genua, Sardinië, Livorno en Sicilië. Kijk, dat is zo'n boot waarmee zeilers worden gecontroleerd en uit het water gehaald worden. Van de Guardia di Finanza. Dat is een eenheid met militairen die werkt voor het ministerie van Financiën. En het is hun opdracht om in Italië de georganiseerde misdaad te bestrijden. Buongiorno. Buongiorno. Welcome. How are you? Fine, thanks. Okay. Kapitein Aurelio Borghese staat aan het hoofd van de Guardia di Finanza in Formia. Zijn eenheid heeft Peter Fransen en andere Nederlanders aan de ketting gelegd. Hij legt uit wat het probleem is. Do you know this certificate? Yes, sì, conosco questo certificato. This is the problem. Esattamente, questo è il problema. Questo è un registro non riconosciuto ufficialmente dall'Olanda, esattamente, Watersportverbond non è riconosciuto, che non essendo un certificato ufficiale riconosciuto dall'Olanda, l'Olanda non si assume nessuna responsabilità nei confronti delle imbarcazioni iscritte in questo registro. Kapitein Borghese vertelt ons dat de problemen met dat ICP 2 jaar geleden zijn begonnen. Bij een rel die je misschien nog wel kunt herinneren. Die draaide om dit schip, de Lifeline. De Lifeline is een schip dat Afrikaanse migranten oppikt uit de Middellandse Zee en afzet in Italië.
De Italianen zijn daar absoluut niet van gediend en houden de lifeline aan. Bij de controle toont de Duitse kapitein het Nederlandse certificaat. Omdat er een Nederlandse vlag op dat document van de lifeline staat, bellen de Italianen met Den Haag. Om te laten weten, jongens, we zijn hier niet van gediend. Maar het ministerie voor Infrastructuur en Waterstaat laat de Italianen weten dat het document niet betekent dat het schip ook officieel onder de Nederlandse vlag vaart. Nederland trekt zijn handen ervan af. Om zo'n diplomatieke rel in de toekomst te voorkomen, wordt het certificaat stilletjes wel aangepast. Eerder staat er dit op alle certificaten. Flag, Dutch. Maar na het incident met de lifeline staat er achter flag niet langer Dutch, maar not applicable. Niet van toepassing. Het lijkt misschien een onbetekenend detail, maar het is wel het verschil tussen een onbezorgde zeilvakantie op de Middellandse Zee of wekenlang aan een ketting liggen in een Italiaanse haven. We kunnen terecht bij een specialist in het zeerecht, advocaat Inke Ooikaas uit Rotterdam. Hi. Goedemiddag. Inke. Dit document geeft het vaartuig niet de Nederlandse nationaliteit. Geeft ook niet het recht om de vlag van het Koninkrijk te varen, zoals bedoeld in artikel 91 van het VN-verdrag. En het Koninkrijk der Nederlanden aanvaardt dus ook geen enkele verantwoordelijkheid als bedoeld in artikel 94 van het VN-verdrag. Dus you're on your own. Succes. Eigenlijk trekt de Nederlandse overheid hier zijn handen af van het ICP. Ja. En betekent het daarmee ook meteen niks meer. Bijzonder weinig. Maar het ministerie waarschuwt de houders van het certificaat niet voor de aanpassing. Als zo'n vlag tot verwarring leidt, dan moet je hem eraf halen. Ja. Maar is dat op het initiatief van het ministerie gebeurd of heeft u dat zelf gedaan? Ja, dat durf ik niet te zeggen. Wat ik had, dat is dat document dat ik heb getoond. Hier staat vlag Dutch. Is Fransen naïef geweest? Heeft hij zich misschien toch niet goed voorbereid voor zijn zeiltocht over de Middellandse Zee? Nee, zeggen experts. Dat document waarmee hij rondzeilde is gewoon erg verwarrend. Het is zelfs twijfelachtig, want het ziet er wel goed en officieel uit, maar in werkelijkheid stelt het gewoon niet zoveel voor. Eigenlijk hadden we toen al een verhaal. Vermoedelijk tientallen Nederlandse toeristen in Italië aan de ketting, een diplomatieke rel tussen Italië en Nederland en een ministerie dat stilletjes een officieel document aanpast. Je denkt misschien, nou zijn we nog steeds niet hier. Dat klopt, want dat komt zo meteen. Opeens tikt onverwachts mijn collega Luc Mulder een document op de kop. Het gaat om een interne memo van de Italiaanse Guardia di Finanza. Hij krijgt het via een bron, dus we kunnen daar niet al te veel over vertellen. Maar uit het document wordt wel duidelijk dat niet alleen Nederlanders rondvaren met dat Nederlandse certificaat, maar dat Italiaanse botenbezitters het ook hebben ontdekt. Allora, come Guardia di Finanza ci siamo accorti che alcune persone, nonostante fossero residenti in Italia, adottassero la bandiera olandese proprio per evitare di dichiarare al fisco italiano la bandiera olandese. You know what I think? Ik loop de Italiaanse zeiler Lorenzo Salvatelli tegen het lijf in de haven van Formia. En zodra ik over het ICP begin, brandt hij los. Yeah, in Italy, I think maybe 2-3 years ago, maybe 4 years ago, start to come up this Dutch flag. I see a lot of them, you know, a lot of Dutch flag. Also on Italian ships. Also on Italian ships, yes. Het is natuurlijk altijd de moeite waard om in zo'n verhaal ook even te bellen met de Nederlandse politie. Dus ik bel wat oude bekenden en vraag of ze dat ICP kennen. Nou, de meeste zegt het niet zoveel. En dat is niet zo gek, want het is natuurlijk bedoeld voor gebruik in het buitenland. Maar één bron zegt, ken jij eigenlijk het MAOC al? Nou, dat ken ik helemaal niet. Het blijkt te gaan om een internationale politieorganisatie gevestigd in Lissabon. En Nederland doet daar ook aan mee. Die organisatie is dag in dag uit bezig met het bestrijden van drugssmokkel over de Atlantische Oceaan. En als ik hen bel, weten ze meteen waar ik het over heb. Ze komen dat Nederlandse certificaat regelmatig tegen. Niet zo lang geleden nog, eind september, bij de allergrootste Spaanse drugsvangst op zee ooit. En nu zijn we wel hier. De Atlantische Oceaan vorige maand. De Spaanse autoriteiten voeren een grote actie uit. Met helikopters, speedboten en special forces zijn ze uitgerukt. Ze maken jacht op criminele organisaties die zeiljachten inzetten bij de smokkel van drugs.
En ze hebben beet. En Canarias y en Algeciras, la agencia tributaria y la policía han descargado 35 toneladas de hachís. Se trata de la mayor operación contra el narcotráfico por vía marítima de esta droga en la historia de España. Que han provocat la intervenció de més de 30 tones d'haixís i la detenció de diferents integrants d'aquesta organització criminal. De Carla is een van de jachten die door de Spanjaarden wordt onderschept. Het luxe zeiljacht is volgestouwd met pakketten hash. Op het schip wappert de Nederlandse vlag. Het is de vraag of het schip en de bemanning ooit in Nederland zijn geweest, maar ze varen ook met Nederlandse papieren. Een spectaculaire actie natuurlijk, maar geen uitzondering. Want het MAOC vertelt me dat ze regelmatig dat Nederlandse certificaat aantreffen op schepen die gebruikt worden voor drugssmokkel. Via Skype spreken we de baas van MAOC, de Ier O'Sullivan. Well, certainly over the last number of years it has been apparent that it has been used. You can fly a Dutch flag to disguise their aims, to disguise who they are and what they are, including setting up shelf companies, to buy vessels, to register them somewhere else, to confuse the trail for investigators. Wat dus begint bij een mopperende huisarts in Weesp, komt via belastingontduiking in Italië uit bij internationale bendes die drugs smokkelen over de oceaan. Ondertussen draait het allemaal om dat ene Nederlandse papiertje. Hoe is dat mogelijk? Wat blijkt, er is sprake van een hele internationale handel in dat certificaat. En dat brengt ons in Leeuwarden. Daar zit een bedrijfje dat zichzelf marktleider noemt bij het bemiddelen van aanvragen voor dat certificaat. Ik ging bij ze langs om te kijken hoe dat in zijn werk gaat. Goedemiddag. Meneer Sietsma. U bent van Yacht Registration Holland. Klopt, kom verder. Dank u. Kijk, dit is nou het ICP. Daar is het allemaal om te doen. Ja, dat is een heel populaire registratie. 5% ongeveer uit Nederland en 95% van buiten Nederland. En dan moet je dus niet alleen denken aan landen binnen de Europese Unie, maar ook het Caribisch gebied, Amerika, Australië, etc. Wie voor zijn boot een Nederlands ICP wil aanvragen, hoeft geen Nederlander te zijn, maar wel een inwoner van de EU. Toch bedient Korthuis ook klanten van buiten de EU. Dan ligt er bijvoorbeeld een Europese vennootschap op. Dat kan bijvoorbeeld zijn een Ierse Limited. Zodra de Ierse Limited opgericht is, dan brengen we het schip in de vennootschap. En daarmee wordt het schip dus formeel ook eigendom van een in de Europese Unie gevestigd bedrijf. En zo kan een Rus of een Chinees of een Amerikaan alsnog zijn boot onder de Nederlandse registers brengen. Ja, dat is een prima oplossing. Werkt dat? Heel goed. Om de registratie helemaal rond te maken, schrijft Korthuis desgewenst ook schepen in op zijn eigen adres. En hoeveel boten heeft u dan hier geregistreerd staan? Nou, dat zijn er honderden. Ja? Ja. Midden in Leeuwarden? Midden in Leeuwarden, midden in de woonwijk. Ja. Maar dat maakt niet uit, het gaat erom dat je een adres hebt. Ik bedoel, we zijn geen partij in de registratie, hè? Korthuis is zich ondertussen van geen kwaad bewust, zegt hij. Ook niet als we hem de documenten laten zien waarin de Guardia di Finanza zijn bedrijf noemt. Ja, dat is absoluut onzin. Ja? Ach, dat is onzin. Wat zijn onze klanten? Onze klanten, dat zijn mensen met een zeilbootje van 10 meter. Geen criminele organisaties. Nee. Ja, maar het is wel de Guardia di Finanza, hè? Dat is ongeveer de Italiaanse Fiat. Maar dan, ja, ik weet niet wie de Guardia Finanza is. groter. Ja, maar ik geloof daar niks van. Grote aantallen jachteigenaren uit de EU en daarbuiten weten dus de weg naar Nederland te vinden om hun boot te registreren. En zo kan het gebeuren dat midden in een woonwijk in Leeuwarden honderden boten staan ingeschreven op één adres. Ondertussen nemen douaneautoriteiten over de hele wereld het document wel degelijk serieus. Onder andere vanwege die vertrouwenwekkende Nederlandse vlag. Maar ja, honderden boten op één adres geregistreerd, postbus-BV's opgericht speciaal om een zeilboot in onder te brengen. Dat riekt natuurlijk naar schijnconstructies. Met al onze bevindingen gingen we naar het Watersportverbond, want zij zijn natuurlijk degene die uiteindelijk dat certificaat uitgeven. Kan het in theorie zijn dat een Rus die een boot heeft in Hongkong en een bedrijf op laat zetten in Ierland, bij u een Nederlands certificaat kan krijgen? Het is niet te hopen. Dat is ons werk. Ja. Hè? Mag het wel? Het is volledig legaal, waarom zou dat niet mogen? Ik denk dat het zou kunnen als u het op deze manier schetst. Ja. Hoe kunt u daar dan voor instaan? Ja, daar wil ik helemaal niet voor instaan. Dus dat is het punt. Maar u geeft ze wel uit? Niet per se in dit voorbeeld. Nou, dat zijn concrete voorbeelden. Die nee, dit is niet waarop wij ze willen uitgeven. U doet het wel?
Nee, ja, wij kunnen dit niet helemaal controleren zoals dat nu gebeurt. Ja. We hebben in Leeuwarden gesproken met meneer Korthuis. Die zet de ene BV naar de andere op in het Ja, buitenland. nou, dat is heel vervelend. Zo moeten we het niet doen met elkaar. Er zijn verschillende jachten aangehouden met helikopters, een fregat en speedboten. En die jachten zaten vol met hash. Een deel van die jachten voer met uw ICP. Nou, dit is mij niks van bekend. Nooit van gehoord. Nee, dit vind ik echt even heel vervelend. Daar schrik ik echt van. Ja. Ja. We hebben het hier over de georganiseerde misdaad. Ja, dat is verschrikkelijk. Die gebruikt uw certificaten. Nou ja, Ja, u geeft ze uit. Ik geef ze uit en dat vind ik echt verschrikkelijk om te horen. Ja. Is uw vereniging wel toegerust om internationale drugsbendes te ontmaskeren op het moment dat ze uw certificaat komen halen? Nou, dat antwoord lijkt me volstrekt duidelijk. Maar kunt u dan wel doorgaan met dat ICP volgend jaar? Nou, dat probeerde ik duidelijk aan te geven. Als dat onderscheid niet gemaakt kan worden, dus als die botsende belangen niet uit elkaar kunnen trekken, dan moeten wij daarmee stoppen. Op de achtergrond speelt nog iets anders. Op dit moment zijn pleziervaartuigen belastingvrij. Zelfs een boot van 500.000, daarover hoef je geen belasting te betalen. Watersporters zijn bang dat als er hier een goede registratie komt, dat de Belastingdienst ze dan ook makkelijker weet te vinden. En dat het voorbij is met hun belastingvrije waterpret. Niet alleen op de Middellandse Zee of op de Atlantische Oceaan, maar ook bij ons in de polder zorgt het ICP voor problemen. Hier gebruiken criminelen het certificaat bijvoorbeeld om diefstal te verhullen. Het jacht wordt gestolen. De eigenaar die is zijn jacht kwijt aan de dief. De dief die vraagt een ICP aan op naam van hem of op naam van de hele die het schip vervolgens koopt. En die hele die verkoopt het schip door. En de oorspronkelijke eigenaar moet vervolgens maar aantonen Die dat het staat schip met van hem lege is. handen en die kan vervolgens gaan proberen zijn rechtmatig eigendom terug te krijgen. Dus op het moment dat jij een schip uit Spanje of Griekenland steelt en je registreert hem daarna in Nederland, dan kan dat. In een schriftelijke reactie laat het ministerie weten dat ze de signalen van de politie kennen. En dat ze werken aan een aanscherping van de regels voor het aanvragen van een ICP. Drugshandel, belastingontduiking, witwassen en dat allemaal om dat Nederlandse papiertje. Je kent nu bijna het hele verhaal. Maar hoe liep het af met Peter Fransen? Niet zo heel goed, ben ik bang. Hij lag de helft van zijn sabbatical aan de ketting in Italië. Hij maakte duizenden euro's aan kosten voor nieuwe papieren en een advocaat om hem te verdedigen bij de Italiaanse rechter. En die rechter die moet nog bepalen of hij schuldig is en daarom ook nog eens torenhoge boetes krijgt. We baseren ons met dit verhaal natuurlijk op bronnen, maar ook op documenten. Die hebben we allemaal voor je op een rijtje gezet en die vind je als je onder de video op de link klikt. Vond je het een goed verhaal? Like deze video dan en abonneer je op ons kanaal. Doei!